nou begon. Awan, gila gila. Mas kamu nani keluar pakai spill. Kalau tadi game boleh yang kima game berkai pangkini yang masuk ke biak. Asia. Lu. Kalau game apa? Yo, die perusahaan ook game kap, game bergrijping aan die kloof. Tel maar. Tel harder. 12, 13, 14, 15, 16. Kom met! Hoe klonk je? Said! Hoi broer, waar zijn man? Said! Hoi, er wordt niks te stemmen, ja, maar ze hebben lang aan woord hier. Hoi, man zie je niet? Hoi, hij gaat onlopen. Wat is hij met zijn maas, hè? Hoi, wat dan? Hij met zijn maas. Waar kan hij dan doen? Hoi, man zie je niet, ja? Hoi, man zie je niet, ja? Said, ahoy. Said, die man is voorbij. Hoi. Ada salah kemarin ahoy. Hoi, die man is Ahoy, ahoy, may mga hindi ka para salah kemarin. Hoi, wat is werkelijk maar gisteren? Wah, yan na may buhaw. Wala na ka Die man is werkelijk. May bro, wala na ka di man sa master. Dat weet je, mijn bro. Boy, plan is die. Was dan goed man weer. Ja, mijn bro. De boss Owens. Man, weg. Gimana cara migrain ini bro? Ja, mijn bro. Die man zal hem aankrijgen. Luwag. Klaar. Klaar. Hey bro, ik ga nu luwag nog eens en ook klaar. Ik trek al. Weer, mijn bro. Dat is mijn, dat is mijn. Weer, mijn bro. Je hebt nog maas mee bro. Maar Duidelijk. niet zo gezellig eigenlijk bro. Dat is duidelijk, bro. Duidelijk bro. Weer, mijn bro.
sana semaat. Weet je met bro? Man is klaar met ons. Ons bij ons. Het weet je wat allemaal. Man is klaar niet. Helemaal met bro. Maar was bij ons? Weet je ons? Als hij met zijn maal bij ons. Wie was bij hem? Ik was er bij hem. Je nu niet veel gelopen. Maar was alleen aan mijn bro. Weet je, is een politie waar man afkomt. Weet je? Weet je? Dat je mijn bro. We gaan maar zitten hebben met z'n maag. Maar nou. Kom maar. Maar met z'n maag dan niet bro. Dan kom dan. Misschien niet, maar of die Auntie. Ja, wat is het nou weer? Auntie, heb je toch gewoon een eens voor Auntie naar boven? En Auntie zijn kant. Dus wij als voorbij me ons het gewoon voor die andere mannen met Auntie. Dat is bij ons. Waarom ik kan? Hij is gewoon weer met Auntie. Nou, weet je waar ze Nee, zoek maar kan. Hij moet me gaan rijden. Ik weet het nog. Ja, man, jongens. Hey, man. Maar doe man. Maar Auntie, weet je waar hij man, jongens? Hij maar stil, man, jongens. Hij maar stil, jongens. Dat is een goede ding om stil te blijven. Ja, mijn probleem is stil. Weet ons is in moeilijkheid tijd. Moet niet onlopen wie we en dan keer ons blijf stil, man, jongens. Ik ben een Maar stil, man, jongens. Doe maar, dan huisje.